Volgens hier, leuk dat je weer kijkt naar de nieuwe aflevering van Crypto deze week in samenwerking met Coinmeurs. Vandaag gaan we het hebben over altcoins. Wanneer ga ik besluiten om te verkopen? En we bespreken natuurlijk het nieuws over Bitcoin en crypto, dus laten we maar gewoon snel beginnen. En laten we crypto deze week beginnen met altcoins. 5 à 6 dagen geleden besloot ik natuurlijk om 3000 euro te investeren in altcoins. En dat plaatste ik natuurlijk ook op YouTube door middel van een video. Normaal doe ik dat altijd privé, maar ik wou duidelijk maken dat het meer is dan alleen maar praatjes. Want ik kan natuurlijk wel constant zeggen van ik heb dit gekocht, ik heb dat gekocht. Maar nu konden jullie ook daadwerkelijk zien dat ik ook daadwerkelijk 3000 euro in een paar minuten tijd had geïnvesteerd. En dat is ook heel erg goed gegaan. In minder dan een week tijd heb ik van die 3000 euro al 3718 euro gemaakt. Dan heb je het over dik 20% rendement in een hele korte tijd. Icon deed het uitzonderlijk goed, maar eigenlijk deden alle posities gewoon heel erg goed. Bij ICX, Icon dus, zal ik een gedeelte uitcashen als het totale rendement zo'n beetje rond de 75% ligt. Om zo langzaam maar zeker rendement te realiseren. Dus dat betekent dat ik een deel ga verkopen en inderdaad die winst zal ik direct investeren in Bitcoin, waardoor mijn Bitcoin positie steeds groter en groter zal worden. En de andere altcoins die ik heb aangeschaft, die laat ik gewoon lekker staan. Natuurlijk, het gaat hartstikke goed, maar ik zie op dit moment geen reden om nu al winst te realiseren. Want sommige posities zijn zomaar gestegen met 15 tot 20% in een paar dagen tijd. Maar ik verwacht dat er nog veel meer rek zit om zo meer rendement te behalen. Zeker omdat nu het sentiment in de cryptomarkt weer een beetje omdraait. Een week geleden toen Bitcoin op $48.000 stond, gebruikten heel veel mensen de term als bear market. Nu staan we bijna $10.000 hoger en we zitten weer in een bull market. Trouwens eventjes tussendoor, een like helpt het kanaal enorm, dus dat zou ik zeker waarderen. Maar over altcoins, in mijn optiek moet altcoin season nog echt beginnen. En we weten dan allemaal hoe snel het kan gaan. Want als je even terugkijkt naar 2017/2018, het kan heel snel gaan. Maar het zijn natuurlijk vooral swingtrade posities die ik heb ingenomen, maar dat kan dus ook betekenen dat ik het nog weken of maanden ga vasthouden. Heel veel van die altcoins zal ik niet bijvoorbeeld langer dan een jaar vasthouden. Het is wel, denk ik, een half jaar is toch wel echt het maximale. Sowieso raad ik iedereen aan om een eigen plan te hebben. Neem nooit iets over van iemand op YouTube, Twitter, Instagram of noem het maar op. Soms krijg ik namelijk wel eens de vraag of ik mensen een seintje kan geven als ik iets besluit te verkopen of besluit te kopen. Maar dat komt natuurlijk neer op financieel advies en dat mag ik niet geven in Nederland. En ik wil kopieergedrag natuurlijk ook voorkomen. Mensen moeten namelijk zelf hun onderzoek doen. En tot nu toe ben ik natuurlijk erg tevreden met de resultaten, ook al is het maar een klein percentage. Dat heb ik ook heel vaak aangegeven. Altcoins betekent gewoon veel risico. Dus dan hou ik het ook bij kleine bedragen. Je wilt namelijk niet 10% van je vermogen in altcoins hebben. Daar zit gewoon heel veel risico aan vast. Dus doe daarom altijd zelf onderzoek en benader altcoins niet als een casino. Dat zie ik de laatste tijd wel best wel wat voorkomen, dat mensen maar gewoon wat kopen in de hoop dat het omhoog gaat. Doe gewoon goed onderzoek. Want met altcoins kan je heel veel rendement pakken, maar dan moet je het wel goed aanpakken met een heel duidelijk plan. Mocht je trouwens interesse hebben om Bitcoin en of altcoins te kopen, zelf gebruik ik Coinmeurs. Ik heb een linkje achtergelaten in de beschrijving naar Coinmeurs. Als je besluit te registreren via de link, help je ook nog eens het kanaal en dat zal ik altijd waarderen. Goed, gaan we door met Bitcoin. We staan op dit moment lager dan eind februari, maar wel weer $10.000 hoger dan vorige week. Het zat namelijk een tijdje onder de $50.000, met enkele momenten zelfs op de $47.000. Maar vooral de laatste 2 dagen gaat het weer hartstikke snel, maar dan wel de goede kant op. Want ik spreek dit in op 1 mei en gisteren, 30 april, stond het nog erg laag, namelijk laag in de 53.000. En een dag later is de $58.000 alweer bereikt. En gisteren in 10 minuten tijd was er ook nog eens sprake van $23 miljoen aan short liquidations. Op dezelfde dag werd de grootste transactie voltooid in de laatste 3 weken. $667 miljoen aan bitcoin werd van een exchange gehaald. Wie dit is, dat weet helemaal niemand, maar het zal me verbazen als het een individueel persoon is. Wie weet dat we over een paar weken denken, oh ja, wacht eens even, dit bedrijf heeft nu zoveel bitcoin gekocht, dat zal waarschijnlijk wel op 30 april gebeurd zijn. En als je kijkt naar de laatste 24 uur, dan is het eigenlijk ook wel een duidelijk signaal.
heel veel bitcoin wordt van exchanges afgehaald. Want in de laatste 24 uur zijn er in totaal 18.000 bitcoin van exchanges gehaald. Dus dan bijvoorbeeld richting cold wallets. En dat is ongerekend ruim 1 miljard dollar. En dat in 24 uur tijd. Het zou me dus ook echt niet verbazen met al deze signalen dat we binnenkort een bekendmaking krijgen van een grote partij die heeft besloten om bitcoin in te kopen. We zitten op dit moment echt in de fase van accumulatie, al bijna 2 maanden rond dezelfde bitcoinprijs. En ik heb ook al een beetje het idee dat de prijs een beetje gemanipuleerd wordt, zodat heel veel grote partijen meer kunnen kopen. Maar je ziet ook dat er steeds minder bitcoin op exchanges komen en steeds meer wallets die nooit verkopen. De supply shock gaat dus heel erg groot zijn. Zeker bijvoorbeeld met bitcoin miners die niet meer verkopen en juist vasthouden aan bitcoin. Miners kunnen dus de huidige kosten van het minen gewoon betalen, maar hebben dus vertrouwen in een veel hogere prijs in bitcoin, want anders houden ze natuurlijk niet die bitcoin vast. En je ziet het ook heel goed terug. Elke dag is er minder bitcoin beschikbaar. En dat terwijl de prijs maar omhoog blijft gaan. In 2017 zag je eigenlijk als de prijs omhoog ging van bitcoin, dat er heel veel bitcoin op exchanges bijkwamen omdat mensen gingen verkopen. Nu zie je eigenlijk dat investeerders blijven inslaan en niet verkopen, ook al gaat de prijs heel hard omhoog. In de jaartijd is er heel veel bitcoin bijgekomen, doordat er elke dag natuurlijk gemined wordt, maar het aantal bitcoin op exchanges gaat heel snel omlaag. Van ruim 3 miljoen in maart 2020 naar 2,4 miljoen op dit moment. Er is dus veel meer vraag dan aanbod. En je ziet ook in die periode dat de prijs omhoog gaat. Dat is dus een heel duidelijk signaal, want de prijs gaat omhoog, maar iedereen blijft kopen. Ik kijk dus ook heel erg uit naar de komende maanden. Hoe gaat dit zich ontwikkelen? Voordat we doorgaan met de video, ben je nog niet geabonneerd en je wilt meer video's zien, vergeet dan zeker niet te abonneren. Ik zal het zeker op prijs stellen. En deze week werd ook bekend dat er opnieuw een beursgenoteerd bedrijf bitcoin heeft ingekocht, namelijk Nexon, denk dat ik het zo goed uitspreek. Die hebben namelijk 100 miljoen geïnvesteerd in bitcoin. Dit is namelijk een gameontwikkelaar uit Japan en die heeft ongeveer 2% van de cashpositie gebruikt om bitcoin te kopen. Ik verwacht ook de komende maanden dat we dit soort nieuwsberichten steeds vaker lezen en dat het op een punt niet eens meer nieuws is. Dat je gewoon denkt, oh, er is weer een bedrijf wat wat heeft gekocht. Dat verwacht ik echt. En er waren deze week ook behoorlijk wat geruchten over Facebook. In aanloop van earnings report zag je plots overal geruchten voorbij komen dat Facebook wel eens bitcoin zou kunnen kopen. Nou, achteraf bleek het fake nieuws te zijn, maar de prijs van bitcoin liet dat eigenlijk niet zien. Het is dus niet zo dat de prijs plots van $55.000 naar $50.000 schoot, omdat iedereen had verwacht dat Facebook bitcoin zou kopen. Stel het was wel gebeurd, dat Facebook bijvoorbeeld heeft bekendgemaakt 2,5 miljard in bitcoin te investeren, dan had ik waarschijnlijk wel verwacht dat het een flinke impact zou hebben op de prijs van bitcoin. Maar je ziet dus nu, ondanks de geruchten dat mensen toch een beetje rekening mee hielden, dat je het niet terug kon zien in de prijs van bitcoin. Maar het grote nieuws deze week kwam van onze buren. Institutionele partijen in Duitsland kunnen binnenkort bitcoin kopen. Vanaf 1 juni kunnen 4000 fondsen maximaal 20% van hun eigen vermogen investeren in cryptocurrencies. Dat is een enorme stap in de richting van adoptie als je kijkt naar inderdaad crypto, maar dan vooral bitcoin. Dit is een ijzersterke set van Duitsland. Al die vermogensbeheerders, pensioenfondsen, noem maar op, kunnen nu gezamenlijk ongeveer 350 miljard in crypto beleggen. Dat is enorm veel kapitaal. Stel dat belandt allemaal in bitcoin met een huidige market cap van 1 miljard dollar, dat is ongeveer 850 miljard euro, ja dan gaat de impact natuurlijk gigantisch zijn. En we hebben het dus alleen over Duitsland. Duitsland is natuurlijk wel een groot land, maar kan je voorstellen als dit wereldwijd gaat gebeuren, dan komt er in één keer heel veel kapitaal in crypto. April zit erop, dus het model van Plan B is ook weer geüpdate. Het stock-to-flow model is nog steeds angstaanjagend correct. Het zou toch ook echt prachtig zijn als dit model daadwerkelijk uitkomt. Dat we dus daadwerkelijk rond die $288.000 gaan zitten aan het einde van 2021. Ik hoop ook in mei een gapmaand mee te maken. Dat betekent dat het volgende bolletje een stuk hoger staat dan die van april. Zoiets zagen we bijvoorbeeld ook in 2013. Dat de prijs van bitcoin in 1 maand tijd heel erg hard omhoog ging. Waardoor er dus ruimte ontstond tussen die bolletjes. En het is dus natuurlijk ook leuk om dat mee te maken voor de spanning. Want sinds februari ja, zijn we eigenlijk niks opgeschoten. Het is een beetje saai. Het is natuurlijk wel een mooie periode om meer bij te komen. Door dollar cost averaging of door correcties te gebruiken om meer te kopen, maar wat spanning omtrent bitcoin kan helemaal geen kwaad.
Maar ik wil natuurlijk ook weer niet ondankbaar worden. Begin 2021 stond de prijs van Bitcoin nog ruim onder de $30.000. De prijs is op dit moment in 2021 al verdubbeld. Al zou ik een verdubbeling in de komende 2 maanden helemaal niet erg vinden. Eventjes richting de $120.000. Ik denk dat niemand dat erg zou vinden. Dat was het dus wel voor Crypto deze week. Mocht je meer video's willen zien, vergeet het zeker niet te abonneren. Ik wil je bedanken voor het kijken en zie je graag terug bij een volgende video. Later.